om af en toe functie te overreachen, dat is voor sporters heel goed. Als je het lichaam alleen maar duurtraining aanbiedt, ja, dan vlakt die auto op een duur. Als je het alleen maar hoogintensiteitstraining doet, dan wordt het ook minder effectief. Welkom bij de Slimmer Presteren podcast. Jouw wekelijkse kop koffie met wetenschapsjournalist Jurgen van Tevelen en ik, middle-aged man in Lycra, Gerrit Heikoop. Over sport, onderzoek en innovatie. Voor mensen die hun grenzen willen verleggen, maar daarbij de grens tussen onzin en zinvol niet uit het oog willen verliezen. In deze aflevering praat ik met Jurgen over de zegeningen van de vermogensmeter met special guest Rob Lamberts. Als we de media moeten geloven, worden er tegenwoordig krankzinnige vermogens in het profpeloton getrapt. Hoe betrouwbaar zijn deze data eigenlijk? En hoe kun je je vermogens gebruiken om erachter te komen dat je training wel aanslaat, maar dat je niet te veel doet? We vragen het aan wielerwetenschapper en grondlegger van de befaamde LSCT, Rob Lamberts. Voordat we beginnen, nog even drie dingen om aan te denken als jij zelf ook slimmer wil presteren. Nummer 1. Druk nu gelijk even op abonneren, zodat je altijd direct in de gaten hebt wanneer er een nieuwe aflevering online komt. Nummer 2. Weet dat je Jurgen en mij ook kunt boeken voor jouw volgende bijeenkomst als spreker of presentator. Neem gerust eens contact met ons op via de contactgegevens hieronder. En 3. Deze podcast wordt geproduceerd en gesponsord door Live Online Events. Serieus goede content rondom jouw congres of event. Check www.loe.tv voor meer info. Jurgen, hey Gerrit. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom, we gaan weer een mooie aflevering maken in onze serie Sportwetenschappen, Nederlandse sportwetenschappers in het buitenland. Ja. Toch weer gelukt, hè? Wie hebben we vandaag te gast? We hebben Rob Lamberts te gast. Ja, live uit Zuid-Afrika. Ja. Rob, goedemorgen. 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 Ja. Hey, welkom in de Slimmer Presteren podcast. Dankjewel. Jurgen, ik heb in mijn intro net al iets gezegd over Rob Lamberts, maar waar plaats jij hem in de wereld van sportwetenschap? Nou, eigenlijk heel. Het duurde mij tot een half jaar geleden. Toen was er een symposium van de Vereniging voor Bewegingswetenschappers. En Rob presenteerde daar. En hij bleek gewoon Nederlands te praten. Dat was al één. Want ik wist, hij was in Zuid-Afrika. Want Teun van Erp, die al eerder te gast is geweest, die heeft de tijd bij hem gezeten. Maar ik had altijd het idee, ja, dat is gewoon een buitenlander, Rob Lamberts. Rob Lamberts. En hij vertelde daar over de LSCT. En ik weet zelfs dat Jim van den Berg, was de andere spreker, die ging na afloop, hadden we kletsen, had zei hij, ja, heb ik voor het eerst eigenlijk geleerd dat de LSCT, waar we het heel vaak dan over hebben, dan gaan we nog wel. Je hebt nu al twee keer een afkorting gebruikt, ja, ik in de intro, om nog toe te leggen. Gewoon vernoemd is naar Rob Lamberts, dat hij de L is. Hij in is de L ja, van nou LSCT. Ja. Daar komen we nog wel op terug. Dus sindsdien. Toch even voor onze luisteraars, hè? Waar staat LSCT voor? De Lamberts en Lambert. Submaximal cycling test. Submaximal cycling test. Submaximale wielertest. En het is eigenlijk, en maakt het helemaal ingewikkeld dat de Lamberts en Lambert nog is. Dat weet al helemaal niemand. Dat gaat Rob denk ik allemaal haarfijn uitleggen. Maar inmiddels heb ik eigenlijk heb ik toen Rob ontmoet. En we hebben contact gehouden. Ook omdat hij toen vertelde dat hij met wel iets heel interessants bezig was. Met een aantal bekende profwielrenners. Ja, en dan wil ik als wetenschapsjournalist daar wel dicht bij het vuur zitten. En dat is uiteindelijk gelukt. Ik heb, hij heeft recent iets gepubliceerd met een heel mooi stel co-auteurs boven het artikel. En daar heb ik toen maar meteen een mooie samenvatting voor geschreven voor het leken publiek. Ja. Omdat ik iets had, dit vind ik wel interessant. Die co-auteurs toch even aan mijn mystery guest zijn. Dat is Annemiek van Vleuten en Tom Dumoulin. Boven een wetenschappelijk artikel. Hè? Dat is met Rob Lamberts, die met Rob hier bij ons en is. Teun en Louis de Lai als coach van. Ook voormalig gast. Dus als je dat rijtje ziet boven een wetenschappelijk artikel, ja, dan gaat je hart natuurlijk wel heel snel kloppen. En dan ja. zijn we weer helemaal rond. Want deze podcast is ooit 4,5 jaar geleden begonnen met het bespreken van een artikel van jou iedere week. Dus ook op jurgenvantevelen.nl heb jij het artikel van Rob vertaald. Rob, goedemorgen. Welkom nogmaals in de Slimmer Presteren podcast. Voor de mensen die jou niet kennen,
wielrenwetenschapper, hebben we je dan goed aangeduid? Ja, ik denk het wel. Ik doe veel binnen het wielrennen. Ook wel wat dingen in andere duursporten, zoals trailrunning doen we een aantal dingen in. Ik heb ook met name via Louis wat gedaan in de triathlonwereld. Met name op duursportgebied en daarin vrij breed. En de fysiologische kant, maar ook wel de psychologische kant. En ik denk dat daar wel gedeeltes van aan bod gaan komen vandaag. Dus, ja, leuk. Ja, nee, klopt. Ja, de titel zegt iets over de zegeningen van de vermogensmeter, waar wij, ik weet niet of je daar bekend mee bent, Rob, maar wij hebben ooit in onze allereerste aflevering, toen we op zoek gingen naar gadgets voor amateursporters, zinvol of onzin, de fietsvermogensmeter als onzin verklaard. Inmiddels ben ik daar ook... Ik heb dat wel wat genuanceerd, maar afgezet tegen de kosten die je moet maken. Inmiddels hebben we daar meerdere afleveringen over gemaakt. Ja. Inmiddels train ik zelf met een vermogensmeter onder Guido Vroemen, maar goed, aanleiding was toen dat er een studie was waarin bleek dat profielrenners net zo goed op gevoel dat was eigenlijk het proefschrift van Teun van Eendrup destijds. Ja. Die natuurlijk allerlei parameters over belasting en belastbaarheid had gemeten. En daaruit volgde eigenlijk van dat toch een heel belangrijk cijfer kwam gewoon uit de RPE. Misschien wel belangrijk. Die was net cijfer. Zo goed als de vermogen. Nou, langzaam al genuanceerd. We zijn een paar jaar verder. We gaan het later dus hebben over de zegeningen van de vermogensmeter. Maar voor we het daarover gaan hebben met jou, Rob, misschien toch even bij die basis claim to fame beginnen. De LSCT. Hoe leg jij hem uit aan een gemiddelde amateur wielrenner als ik? Die zegt, LSCT, wat moet ik daar nou mee? Nou, de achtergrond van de LSCT komt eigenlijk vanuit een vraag om de perfecte balans te vinden tussen enerzijds training load en anderzijds herstellen. Hè. Dus het is belangrijk dat we regelmatig trainen. Daardoor geeft het lichaam een bepaalde prikkel. En dat wordt gevolgd door een herstelperiode waarin we eigenlijk super compenseren van die training. En daar is waar we met name dan ook de verbeteringen in prestatie zien. Dus ze zijn heel duidelijk aan elkaar gekoppeld. En wat die LSCT eigenlijk probeert te doen binnen met name de wielrenwereld en binnen het wielrennen, zeg maar, om op een objectieve manier vast te leggen van, hey, hoe staan we ervoor? Hoe reageren we op die training load? Dus het is een soort monitoring tool eigenlijk die vraagt om mensen om te fietsen op een bepaalde submaximale hartslag. En dan kijken wij naar wattage outputs. Dus dat is een beetje terugkoppeling naar van, hey, waar kunnen we wattage wel op? Ik denk trouwens dat wattage enerzijds voordelen, maar zeker ook nadelen heeft, maar daar kunnen we het later over hebben. En we kijken bijvoorbeeld naar hartslagherstel, rating of perceived exertion zit daarin, wat je net iets eerder aanstipte, zeg maar. Dus het is eigenlijk een praktische tool die met name in de professionele wielerwereld veel gebruikt wordt, maar ook in andere sporten. Er zijn ook adaptaties van. Hè. Sommige UAE bijvoorbeeld gebruikt ook een percentage van FTP. UAE, de professionele wielerploeg heb je het dan over. Hè? Ja, de professionele wielertool met Jeroen Zwart, die waar ik veel mee samenwerk, die vanuit die kant zit, zeg maar. Dus er zijn verschillende variaties, maar in de basis komt het erop neer het aanbieden van een standaard prikkel aan een sporter, in dit geval een wielrenner, te kijken hoe die reageert. En op basis daarvan het beter kunnen aansturen van het trainingsbeleid. Op basis van of iemand al volledig hersteld is voor de volgende prikkel. Of in sommige gevallen, misschien wil je iemand juist echt vermoeid maken. En wil je juist die vermoeidheidsprikkels terugzien in een test zoals de LSCT. En is het dan een alternatief voor een periodieke inspanningstest? Moet ik het zo zien? Of waar plaats ik dit? En hoe vaak moet een atleet dit dan doen? Ja, dat is een goede vraag. Kijk, het is niet praktisch om elke week een maximaal test te doen. Dat is te zwaar. En wat een inspanningstest vaak is. Het is gewoon doorgaan tot je niet meer kan. Precies. We zetten je op een bepaald wattage. Elke keer doen we daar steeds meer een beetje wattage bij. Een beetje meer weerstand bij eigenlijk. Totdat je op het moment komt dat je niet meer verder kan. Dus dan ben je helemaal liggen op het apengapen, om het maar even zo te noemen. Ja, dat kan je niet elke keer doen. Dat gaat wringen met trainingsplanning en waar je wilt zijn. Dus dit is eigenlijk een soort compromis erin, waarbij we wel mensen vragen om bepaalde inspanning te doen. En dat regelmatig te doen. Dus ik denk dat die inspanningstest wel goed is om 1 of 2 keer per jaar te doen. En dit is een test die je eigenlijk wekelijks of 2 wekelijks zou kunnen doen. Die je als het ware kan begeleiden en te laten zien hoe je verbetert. Dat kun je natuurlijk vanuit velddata doen. Maar die velddata wordt altijd beïnvloed door heel veel factoren, zoals temperatuur, hoe voel je op die dag, wind, regen, dat soort dingen. En de submaximaal test, daar voordeel van is, die doen we vaak binnen. Die kunnen we in heel gecontroleerde omstandigheden doen. En daardoor hebben we een hogere sensitiviteit om kleine veranderingen op te pikken. En op basis daarvan trainingsduur of trainingsintensiteit bijvoorbeeld aan te sturen.
Kun je me even kort uitleggen hoe die en wat heb ik ervoor nodig? En een amateur die nu luistert. Of een prof die denkt, hey, daar ben ik wel geïnteresseerd in. Hoe pak ik hem aan? De link naar de volledige protocol in de show notes zetten, zoals het dan heet. Maar in grote lijnen. Ja, het is eigenlijk een vrij makkelijke test. We hebben hem ook proberen vrij makkelijk te houden. Omdat we graag willen dat die makkelijk toepasbaar is. Binnen de test vragen we sporters om hun maximale hartslag te pakken. Of dat we naar een inspanningstest doen. Op basis daarvan berekenen we dan de 60% submaximale hartslag, de 80% en de 90%. En vervolgens heeft de LST drie verschillende stages. Dus stage 1 is een 6 minuten periode op 60% van de submaximale hartslag. Dit is heel eenvoudig. Je zal ook zien dat in die periode de hartslag nog behoorlijk wat varieert. We zeggen dan meestal, maar proberen plus minus 2 beats per minute, twee slagen, ongeveer op die target te houden. Dan vervolgens gaan we naar 80% van submaximale hartslag, ook voor 6 minuten. En dan 3 minuten op 90% van submaximale hartslag. En dan het einde van die 3 minuten vragen om de sporters rechtop te gaan zitten, niet te praten en te herstellen. Dus het is handig om dit bijvoorbeeld op een indoor trainer te doen, waarbij je natuurlijk veilig rechtop kan zitten na die tijd. En als je dat niet kan, dan zou ik op een andere manier kunnen doen. Maar op elke manier, elke keer op dezelfde manier het hartslagherstel te doen. Daarnaast meten we range of perceived exertions op de verschillende stages. En die gezamenlijke data, het fietsen op die bepaalde submaximale hartslag, dan krijgen we een bepaald wattage vaak terug. Met die vermogensmeter link ook weer terug. Daar kunnen we dan mee spelen en zien hoe het gaat. Dus om een heel makkelijk voorbeeld te geven, stel dat je conditioneel beter wordt, dan zou je meer wattage kunnen fietsen op dezelfde submaximale hartslag. En op het moment dat het je meer moeite kost, of minder fit bent, dan zou je dezelfde submaximale hartslag minder wattage kunnen trappen. Dus dat zijn bepaalde parameters en die doen we dan in combinatie met verschillende facetten, waarbij we dan kunnen zeggen, oké, iemand gaat langzaam iets beter of wordt iets minder in conditie. Of in sommige gevallen zijn de symptomen van wat wij noemen functional overreach. Ja, want Rob, ik heb altijd geleerd, als je tegen overtraining aanzit en je wordt heel moe, is één van de problemen en de gevaren dat die hartslag niet meer omhoog komt. Dus hoe vang jij dat er nou uit in dit protocol? Want ik ga me natuurlijk helemaal lijp trappen om die hartslag naar die 90. Want dat merk ik ook. Ik had, zoals ik vorige week zei, ik wil graag dingen uitproberen. Ik had me voorgenomen om dit protocol een keer te doen buiten. Maar als ik alleen al moet nadenken, 80% en 90% van mijn maximale hartslag op een fiets. Nou, dan moet ik echt heel hard fietsen bijna 9 minuten lang. Ik vond het niet aantrekkelijk. Ja, dat valt wel mee hoor. Want als je naar gemiddelde 40 kilometer tijdrit kijkt, hè, zakken van amateurs, dan fiets je gemiddeld op 92% van je submaximale hartslag voor een uur. Dus het klinkt heel hoog, die 90% van submaximale hartslag, maar eigenlijk valt het best heel erg mee. Okay. We hebben die derde stage wel iets korter gemaakt, in de 3 minuten, omdat het niet zo moeilijk is. Dus in principe denk ik dat die goed te doen is. Als het ergens gaat wringen, is op het moment dat sporters heel erg vermoeid zijn, zoals je zelf ook zegt, dan wil je hartslag eigenlijk niet meer omhoog. En wat je in dit protocol dan krijgt, is dat je heel veel extra wattage toch moet gaan fietsen om toch die submaximale hartslag te halen. Mm-hmm. Dat voor ons is een indicatie van, hey, dit is zoveel meer. Als jij eens 30 watt meer moet fietsen om een bepaalde submaximale hartslag te fietsen, dan valt het buiten de normale fysiologische aspect. Ja. Iets anders wat we ook zien in hetzelfde verhaal, om dat is voor een koppeling te maken naar hartslagherstel, is dat we zien op het moment dat je heel erg vermoeid bent, dat hartslagherstel ineens heel snel weer daalt. Dus je hartslag die daalt heel snel weer terug naar iets. Dus je bedoelt na die 3 minuten als je rechtop gaat zitten, dan zie je opeens een hele steile curve. Ja, dus in principe associëren wij snel hartslagherstel met een goede trainingsstatus. Maar in een fase waarin je functionally overreached bent, dus ook echt heel erg vermoeid bent, zie je eigenlijk diezelfde parameters. Nou, dat is natuurlijk heel erg gevaarlijk, want op het moment dat je die test zou doen en alleen naar submaximale hartslag zou kijken, dan zou je zeggen, hey, dat is fantastisch, we gaan heel goed. En je reageert juist goed, ga maar door. Ja, en je gaat ook nog 30 watt meer trappen opeens, beschrijf je. Dat is ook nog eens goed. Dat is ook de andere kant. Dus het is ook heel erg belangrijk bijvoorbeeld om dan facetten zoals RPE, dat zien we dan bij die sporters wel, die gaan een veel hogere RPE's geven op die stage. Ik ga hem één keer uitleggen. Hij is nu 3-4 keer gevallen. Stel dat je voor het eerst luistert, oftewel de beleefde mate van inspanning. Hè? Gewoon voor je gevoel, hoe diep moest je gaan. Ja,
Van 6 tot 20, denk ik. Hè? Die schaal, de borgschaal die je dan gebruikt. Ja, er zijn twee versies van. Hè? Dus 6 tot 20, die is afgeleid vanuit de hartslag eigenlijk. Ja. 6 zijn we in rust, 200 zijn hier op maximaal. Nou, dat klopt niet helemaal, maar daar komt het 6 tot 20 principe dan. En dus een gemodificeerde versie van die loopt van 1 tot 10. Ja. Die zou je ook kunnen gebruiken. Ik hou iets meer van 6 tot 20, omdat die niet zo standaard is van 1 tot 10. Maar je moet dus heel duidelijk, wil je goed kunnen monitoren, en met name als we dan de koppeling maken naar functional overreaching of extreme vermoeidheid bijvoorbeeld, dan moet je die koppeling maken tussen en power en hartslagherstel en RPE. En ik kijk daarnaast dan ook nog naar andere facetten zoals heart rate variability, cadence kan je naar kijken. Dus er zijn meerdere facetten die we eruit kunnen filteren. Hoe en wat we kunnen doen. Maar jij, dat is voor een amateur die nu luistert, die denkt, dit wordt mij iets te ingewikkeld, want er is niet een simpel een website waar je getallen invoert en waar dan een stoplicht ontstaat met groen, oranje, rood. Het lijkt wel alsof je een hele cursus moet gaan volgen bij jullie of bij jullie moet informeren van, hey, dit zijn de getallen, wat moet ik ermee? Hoe werkt het in de praktijk op dit moment? Nou, we hebben wel artikelen gepubliceerd waarbinnen we aangeven wat normale variaties zijn. Ik denk dat voor de gemiddelde amateur wielrenner dat je wel kan kijken naar, en als je de hoofddrie facetten neemt, zou kijken naar power, je zou kijken naar RPE's, je zou kunnen kijken naar hartslagherstel. En daarbinnen zijn wel grenzen waarbij je zegt, oké, als die langzaam omhoog gaan, hè, als je over een periode ineens 5 watt meer zou kunnen fietsen op dezelfde hartslagintensiteit, dat is een normale verwachting. Hmm. Op het moment dat je ineens 30, 40 watt meer moet fietsen om die bepaalde hartslag te halen, dan is dat buiten wat wij noemen de normale fysiologische reactie. Dus dan is het of je bent overtraind, of je hebt iets gebruikt dat je niet mag gebruiken. Waardoor je ineens zoveel meer wat uit te fietsen. Waaronder bijvoorbeeld koffie, hè? Want ik las in het protocol, je mag voor de test geen koffie drinken. Ja. Nee, dus omdat wij natuurlijk de boel fixeren op hartslag, is het belangrijk dat je ook niet kletst tijdens zo'n test. Het is heel aantrekkelijk als je dat samen met z'n tweetjes doet, dat je dan gezellig gaat kletsen. Maar zeker als die intensiteit wat lager ligt. Dat zijn ook allemaal facetten die je power output beïnvloeden, zeg maar. Dus er zijn wel haken en ogen. Ik zit dus wel, als ik dit hoor zo, Jurgen, ik ga van de winter weer binnen fietsen. Jij hebt een vermogensmeter. Je hebt een indoor trainer. Ja, zal ik gewoon om de 2 weken zo'n protocolletje draaien. Zou je dat aanraden, Rob? En dan moet ik inderdaad monitoren of ik verbeter. Of, hij is wel een hele aparte atleet, Rob. Dat geef ik je wel meteen mee, maar... Ja, nee, ik denk wel dat het leuk is. Ik denk ook voor jezelf dat het leuk is om gewoon het te zien van, hey, ga ik de goede kant op? En ga ik elke keer een stapje hoger of niet? Of zijn er misschien zelfs periodes waarop dat dus niet gebeurt? Nee, en dan kunnen dus twee dingen aan de hand zijn. Ik moet ofwel meer rusten, want dan zie ik wat die dingen die je net beschrijft. Ofwel te snelle wattagestijging of te snelle hartslagherstel. Ja, of er verandert niks en dan moet ik meer gaan trainen, of niet? Ja, dat kan ook. Of je kan het nog zeggen, en dat zien we bijvoorbeeld in de professionele wielerwereld heel vaak. En we gaan op een trainingskamp. We willen juist dat sporters functioneel overreached raken. En we gaan binnen die groep kijken tot we die symptomen gaan zien. En een aantal wielrenners zullen het wel eerder zien dan anderen. En dan zou je kunnen zeggen, nou, de ene die mag nu wel stoppen en die sturen we vast terug. En de andere, nou, die kan nog wel wat meer. Want we willen juist dat je even, dat is het gekke, hè? Daarom heel op functional overreaching. Het is heel effectief. Je kan niet de hele tijd functional overreaching doen, maar om af en toe functional te overreachen, dat is voor sporters heel goed. Als je het lichaam alleen maar duurtraining aanbiedt, dan vlakt die uit op een duur. Als je het alleen maar hoogintensiteit training doet, dan wordt het ook minder effectief. Dus je kan het ook gebruiken in de sens van, ik wil die facetten zien, en zodra ik ze zie, oké, dan geef ik een langere duur herstel, dat iemand echt super kan compenseren, zeg maar, van die bepaalde periode. Ja. Hij duurt ongeveer 20 minuten, hè, totaal, denk ik, de test. Ja, 3 keer 6 plus 3 en dan herstel. Ja, een half uurtje. Is het dan inderdaad, wordt het in de praktijk ook gebruikt van als een soort warming up, om vanuit daar om te beslissen van, hey, we gaan toch de trainingsdag anders inzetten, omdat we zien dat er, misschien te ver overreached zijn of iets dergelijks. Werkt het zo in de praktijk ook? Ja, in de praktijk werkt het meeste dat de LST wordt uitgevoerd op een dinsdag of woensdag. En net na vaak een weekend dat het geweest is. Een paar, 2, 3 dagen herstel.
En het wordt ook vaak gebruikt als warming-up. Dat kan wel zijn voor een rit of misschien zelfs voor een krachttrainingssessie bijvoorbeeld. Dat men het indoors doet op een badbike bijvoorbeeld. En van daaruit de wattages haalt. Dat werkt heel goed en heel makkelijk. En hoe gecontroleerd dat kan ook, ja, hoe betrouwbaar die data wordt, zeg maar. Zou je hem buiten doen, kan dat natuurlijk ook. Maar dan zou je iets meer variatie doen. En het varieert toch een beetje per persoon. Hè? De ene zal een iets snellere hartslag het herstel hebben dan de ander. Dat zijn ook genetische factoren, net als VO2 max. Dus het is goed om je niet altijd je data met je vriend of je collega bij met je fiets te vergelijken. Maar met name binnen jezelf te kijken van, hey, kan ik daar binnen veranderingen zien, ja of nee? En het wordt inderdaad vaak gebruikt als warming up. Valt ook daar goed binnen. De meeste fans vinden stage 1 wat te makkelijk. Stage 2 is echt heel prettig. En stage 3 neigt daar wat aan de hogere kant te zitten, zeg maar. Ja, wij vertelden in deze podcast is ook Guido Vroemen actief, sportarts en trainer en coach van ook topatleten. We vertelden dat we met jou gingen zoomen en toen zei hij, oh ja, de LSCT, die heb ik in het begin ook wel gebruikt in de verleden tijd. Dus ik vroeg me, hoezo in het begin en hoezo nu niet meer dan? Zei hij, ja, ik vind het wel een interessant protocol, maar de atleten gaven toch aan dat ze het erg intensief en zwaar vonden. Krijg je die reactie vaker? Wat breng je daar tegen in? Je riep net al tegen mij, nou, ik vind het wel meevallen. Of de coach vond het zelf ook ingewikkeld, denk ik. Ja. Nou, ik denk waar wel een uitdaging zit. Dus natuurlijk, als je een Guido werkt, natuurlijk ook vaak met renners op behoorlijk hoog niveau. Dus en zoals ik al zei, functional overreaching hoort daar gedeeltelijk bij. En dat is ook, daar schrijven we ook voor naar wielrenners toe. Om ze toch weer op een hoger niveau te krijgen. Zeg maar. Ik denk dat met name specifiek die groep wel heel erg met die stage 3 aanloopt. Tegen 3 minuten op 90%. Ja. Precies. En dan wordt het lastiger, zeg maar. Dus we zijn nu heel druk aan het experimenteren. Dat is een samenwerking met een groep in Denemarken. Of we eventueel die stage 3 weg kunnen laten. En vanuit stage 2, zeg maar, het hartslagherstel gedeelte te kunnen doen. Dat zou betekenen dat de hartslagherstel iets minder nauwkeurig is dan vanaf stage 3. Maar goed, je moet ergens een compromis gaan sluiten, zeg maar, wat werkende is. Ja. Ik denk dat van daaruit ook wel de druk is ontstaan om variaties daarin aan te brengen. Ja. Sommige anderen vinden het weer heel erg makkelijk om bijvoorbeeld op een badbike op een bepaald wattage te doen. Als je wattage door het seizoen heen relatief standaard blijven, is dat een goede optie. En dan draai je het om, dan fixeer je wattage en kijk je naar submaximale hartslag als een uitkomparameter. Maar als je iemand bent die nog heel erg aan het opbouwen is, of in het voorseizoen, ja, dan geef je een andere fysiologische prikkel. Dus ik denk dat, ik snap vanuit Guido's perspectief, en ik heb dat ook vanuit andere facetten gehoord, dat met name die stage 3, dat daar soms wel, en met name bij sports op een hoger niveau, hoog amateur, een professional cyclist op elite niveau, die lopen daar vaak tegenaan en die vinden dat dan toch erg lastig om daar tegenaan te doen. Je moet, als je naar de papers kijkt die we hebben geschreven op dat gebied, dan moet je echt wel 30, 40 watt meer fietsen. En dat is ineens heel veel meer op een stage niveau. Hey, en even een gek idee. Ja. Steeds meer data, steeds meer kunstmatige intelligentie, algoritmes. Ik krijg van elke training al vanuit Strava, maar helemaal van Training Peaks en alle apparaten, software die Guido daar naar achter heeft draaien, allerlei vermogenscurves en waardes. En in deze training heb je dit gehaald. Zou niet op termijn de algoritmes zo slim kunnen zijn dat ze gewoon uit je trainingsdata een stuk kunnen vinden van 80, 90 of en dat ze eigenlijk gewoon de resultaten al eruit halen, ongeacht of je het protocol fietst of niet? Ik denk dat je daar gedeeltelijk gelijk in hebt. Ik heb natuurlijk met Turn ook heel veel op velddata gewerkt. Ik denk dat er een heel groot voordeel zit aan velddata en het analyseren van velddata. Het voordeel daarvan is dat je echt de data ziet zoals er gereced wordt. En daar kan je natuurlijk heel veel dingen uithalen. Het nadeel is, het wordt door heel veel facetten beïnvloed. Door temperatuur, door omgeving, door wellicht strategieën binnen een team, binnen een peloton. Een cafeïnegelletje, even tussendoor. Cafeïnegelletje of niet. En waar de LSCT heel erg verschilt, dus die draait eigenlijk het allemaal om. Die probeert een hele gecontroleerde omgeving te doen. Bijvoorbeeld in een krachttrainingshonk of thuis op de rollers. Ja. En dat zo standaard mogelijk zitten, zodat we zo weinig mogelijk arousal en noise hebben rondom die meting.
En dan proberen een standaard fysiologische prikkel aan te bieden. Dan wel het vastzetten van wattage of dan wel het vastzetten van een soort maximale hartslag. En vanuit dat perspectief te kijken. Dus ik denk dat aan beide kanten wel wat zit. Kan je de data vanuit het veld halen wat we ook vanuit LSTR halen? Ik denk het niet. Ik denk dat het allemaal stukjes van de puzzel zijn. En vertelt het altijd het hele verhaal. Ik denk vanuit de LSCT niet. Ik denk niet vanuit de velddata niet. Ik denk dat het echt een combinatie is van verschillende facetten die daar een belangrijke rol in spelen. Ja, te veel ruis. Nu speel je, nu hebben we het de hele tijd over fietsen, wielrennen. Ja. Maar onze luisteraars, die doen ook andere sporten. Hardlopen. Misschien zitten er wel roeiers tussen. Die zit ik bewust maar te noemen, omdat ik denk, er zijn natuurlijk andere sporten waar als jij in ieder geval hartslag en iets van vermogen kan meten, dan zou je de LSCT ook kunnen gebruiken. Gebeurt dat inderdaad ook? Kan dat? Ja, vanuit roeien hebben we een samenwerksproject gehad met Matthijs Hofmeister. En de Nederlandse Roeibond. Dus er zijn variaties op in het roeien. Binnen het ultralopen hebben wij zelf ook een submaximale test gedaan op basis van hardlopen. Dus er zijn variaties waarbinnen dat gebruikt wordt. Ik gaf toevallig vorig jaar ook een praatje bij het NOC-NSF op dit vakgebied. En ik tot mijn grote verbazing wordt het in een hele brede sector gebruikt. Schaatsen bijvoorbeeld gebruikt heel veel. Die gebruiken wel weer de wielerversie ervan. Er zijn varianten binnen het zeilen, geloof ik, waarbij men er gebruik van maakt. Dus dan worden die zeilers op een fiets gezet om die test te doen, wezen. Ja, dat is een goede vraag. Daar ben ik eigenlijk uiteindelijk achter gekomen. Ik ben wel heel nieuwsgierig naar hoe ze dan zich dat concept gebruiken om toch een bepaalde aansturing te krijgen. Ik ben benieuwd, lopen, lopen met de vermogensmeter, kun je hetzelfde protocol doen en daar vergelijkbare conclusies uit trekken? Ja, binnen het lopen wat wij hebben gedaan is dat we het inderdaad om hebben gedraaid. Dus we hebben ze geklemd op een bepaalde hardloopsnelheden. Ja. Snelheid doe je dan. Dus dan klemt hem op hardloopsnelheid. En dan kijken we naar submaximale hartslag als een uitkomparameter. Exact, dus dan wordt het protocol, om het toch even helder te maken. Moet je wel een loopband hebben, denk ik. Je moet zes minuten op een vaste snelheid lopen en dan kijk je wat de hartslag daar doet. Precies. Dat is makkelijker dan te proberen te lopen en dan een bepaalde hartslag vasthouden. Dat is gewoon het doel van het fietsen, dat daar makkelijker kan. Ja, maar dan bedoel ik kan wel, jij doet dit voor de luisteraars, jij houdt je pols in beeld, je kijkt naar je horloge. Ik kan met die vermogensmeter, die hardloopvermogensmeter, wel best wel goed mijn vermogen stabiel houden natuurlijk. Maar dat protocol heb je niet getest. Omdat die vermogensmeter is geen vermogensmeter. Nee, daar hebben we het wel eens een keer over gehad. Ja, maar goed. Hey, dan komen we terug bij de titel van het onderwerp. In een bijzin net hoor ik jou zeggen, Rob. Ja, hartslag, vermogensmeter, daar is wel wat tegen te zeggen. Nou, ik zou zeggen, voorzetje, zeg er eens wat tegen. Ja, ik denk dat vermogensmeten ons heel veel inzicht hebben gegeven over hoe we trainen en wat we doen. En wat we in trainingen doen en bijvoorbeeld wat we in wedstrijden doen. En wat nodig is om bijvoorbeeld een Grand Tour te winnen. Om maar eens een linkje te maken naar de Annemiek en Tom Dumoulin paper. Maar het heeft het sporten, en zeker op hoger elite niveau, heeft twee kanten. Het heeft het fysiologische gedeelte, maar er is zeker ook het psychologische gedeelte. En ik denk dat die psycho op een hele belangrijke facet ook speelt in het kunnen winnen en het niet kunnen winnen. En soms geeft die vermogensmeter dus ook een beperking in de zin van dat we denken dat we niet harder kunnen. En zeker in wedstrijdsetup kan dat soms een beperkende factor zijn. We zijn meerdere voorbeelden van, en recent nog weer een artikel volgens mij wat ik op de NOS las, over het feit dat wielrenners juist bewust voor kiezen in bepaalde wedstrijden of tijdritten, juist niet met een vermogensrijder te fietsen, maar juist echt op gevoel te fietsen, omdat het te veel met een kopie speelt, kan ik dit wel of kan ik dit niet. Dus ik denk zeker dat er voor- en nadelen aan zijn. Ik denk dat het als observatietool heel goed werkt en als trainingstool heel goed werkt. Je kan je afvragen tot in hoeverre het altijd iets positiefs is in een racing setting, zeg maar. Maak je daarbij nog onderscheid tussen race setting, koers of tijdritformat? Want als triatleet hebben we recent wel eens over gehad. Ik race ook op gevoel daar. Ook pragmatisch, omdat ik niet de hele tijd op mijn wattage kan kijken. Ja. Kom nu toch uit een paar wedstrijdjes waarvan ik denk,
misschien, ook al dacht ik gevoelsmatig dat ik op een goede RPE 8 of 9 zat. Ik doe wel de 10-punt schaal. Als ik de wattages had gezien, had ik dan toch me gerealiseerd. Nou, daar kan nog wel 30 watt bij. Ja, dat klopt. Nou, ik denk dat is ook de lastigheid, denk ik. En kijk, daar is het trainen natuurlijk heel erg belangrijk. En jongens die op professioneel wielergebied werken, die weten op de duur exact, precies, met dit gevoel fiets ik zoveel wattage. Ja. Ooit in het verre verleden nog ooit eens gewerkt met Jan Ulrich hier in Kaapse. Die kwam het probleem naar ons toe. De knieprobleem. Die zei van, Jan, kan je 400 watt fietsen? 400 watt. Zonder meter, zonder kijken, komt er zo uit. Ja. Dus het is wel heel erg belangrijk dat je dat gevoel ontwikkelt. En ik denk met name als amateur dat je dat nog niet hebt. Of minder hebt, moet ik zeggen. Dus dat die pacing ook minder goed is. Dat zien we ook in een tijdrit bijvoorbeeld. Die gaat te hard van start en dan moet ze terug. En dan heb je later een heel grote eindspurt. Terwijl hele goede tijdritrijders, die kunnen heel constant de hele periode eigenlijk exact mooi vlak kunnen fietsen, zeg maar. Dus daar speelt wel heel duidelijk een belangrijke rol in. Dus wellicht voor een wat meer amateur wielrenner heeft dat meer voordeel. Om te zorgen dat je A, niet te hard gaat, maar misschien ook niet te zacht gaat. En het is goed om daarmee te spelen, denk ik. En daar dingen mee te doen. Daar heeft high interval training bijvoorbeeld ook een hele belangrijke rol in. Hè? Dat werkt fysiologisch enerzijds, maar anderzijds werkt het ook psychologisch. Hè? Om een voorbeeld te geven, 20 keer 1 minuut intervallen op peak power out niveau. Alle sporters waarmee ik werk, die zeggen na de 4-5, Rob, dit is no way dat ik dit ga uitfietsen. En iedereen haalt het. Dus het is ook het leerproces van zo diep gaan, toch weer kunnen herstellen en dan weer opnieuw gaan. Dus ook daarbinnen heb je fysiologische aspecten en psychologische aspecten. Herken je dat, Jurgen, als je intervalletjes moet doen, stel je moet inderdaad 8 of 10 doen, dan die eerste 4 die gaan altijd wel, hè? En dan 6 en 7 dan heel slecht. En dan 8, 9, 10 kan wel weer, want dan zie je de finish, toch? Is dat een psychologische aspect, Rob? Ik stel het er wel eens bij, dan denk ik, nou, vandaag maar 6 of 7. Echt? Ja. Kwitter. Natuurlijk. Nee, maar je noemt meteen mensen die de vermogensmeter of wegstoppen of niet op kijken. Ja, Tom Dumoulin was er zeker een van. En volgens mij Van Vleuten, die heb ik ook vaak gehoord dat ze veel meer op de RPE haar dingen deed. En dat Louis dan naar de data mocht kijken. En toch heb jij die twee zover gekregen om al hun data met jou te delen en samen is uit te pluizen en daar een mooi artikel over te schrijven. Hoe is dit gegaan? Hoe kwam je hierop? Ja, die gaat de krets op zeker naar mijn co-auteurs. Louis en ik kennen elkaar eigenlijk al jaren. We hebben wel wat meerdere dingen gedaan, ook rondom sprint triathlon en daarvoor wat. Hij heeft natuurlijk een hele goede link met Annemiek. Dus via hem bij eigen data van heeft Annemiek haar data beschikbaar gesteld aan ons. Wat ik eigenlijk heel erg mooi vind. Hè. We zijn nu in een periode aangekomen dat sporters niet meer proberen daarachter te verschuilen. Hè. Dat echt gewoon meer openbaar laten zien dan wel in Strava of dan wel voor de wetenschap dingen we doen. De link naar Tom's data was natuurlijk met name via Teun. Die 2 jaar bij mij als postdoc in Kaapstad ook heeft gezeten in Stellenbosch. We zijn eigenlijk bezig met die data van Annemiek. En toen was het is eigenlijk best wel interessant om dat nou eens een keer die man en vrouw naast elkaar te zetten. En ja, natuurlijk zijn ze verschillend. En er zitten heel veel verschillen. Maar zit er ook nog ergens overlap in? Als je op zo'n elite niveau zit, en waar ligt dat dan of waar ligt dat dan niet? En wat maakt hun nou echt uniek, zeg maar? En dat zijn we wel heel lang mee bezig geweest, maar uiteindelijk is daar een leuk artikeltje uitgekomen. Ja, dat was de vraag van jullie paper. Wat zijn de verschillen tussen mannen en vrouwen die een Grand Tour winnen en waar zijn de overeenkomsten? Ja, dat was de hoofdvraag was eigenlijk, en we weten dat ze andere wattages fietsen, ze zijn anders gebouwd. Mannen en vrouwen hebben in die zin, ze doen verschillend. De wedstrijden zijn anders. Als je praat over een Giro d'Italia, praat je over 3 weken. Als je over de Giro Donna praat, dan praten we over 10 dagen. Is alles nou daadwerkelijk verschillend? Of zit er nou in bijvoorbeeld in pacing, zit er overlappen of niet? En waar zitten die overlappen? Nou, om die data een beetje te kunnen vergelijken, wat we hebben gedaan is, we hebben een functional threshold power gekeken binnen Annemiek en binnen Tom. En op basis daarvan zeg maar gekeken van op wat percentage van functional threshold power fietsen ze nou? Want daarbij konden we als het ware de man en vrouw gelijk zetten. En
kijken van hey, hoe dicht zitten die tegen elkaar aan, bijvoorbeeld in een tijdrit of in een vlakke rit of een heuvelachtige rit of in echt een mountain stage, een klim. De titel van deze aflevering te snappen, de zegen van de vermogensmeter, want die vermogensdata gaf je dus de gelegenheid om dit als wetenschapper met deze twee topsporters te doen. Ik ben wel heel benieuwd, wat voor inzichten of opvallende resultaten hebben jullie gevonden? Nou, wat we zien is dat eigenlijk, als we nou kijken naar verschillende type stages, dat die eigenlijk heel dicht tegen elkaar aan liggen. We praten echt over 1-3% verschil ongeveer in pacing. Ze zitten ongeveer allebei op hetzelfde percentage van hun FTP te rijden. Waar we wel een duidelijk verschil zien tussen Tom en Annemiek is met name de vlakke ritten. En dat is eigenlijk iets wat Turnbull een keer eerder heeft laten zien in een andere paper, is dat de strategie van vlakke ritten bij de dames anders ligt als bij de heren. En dat de dames eigenlijk vanaf het begin een vlakke rit een vrij hoog, strak tempo rijden. En dat wordt met name waarschijnlijk gedaan om ervoor te zorgen dat niet iemand heel makkelijk kan ontsnappen. De vlakke ritten en eigenlijk alle ritten binnen de dames zijn significant korter in duur. Dat betekent ook dat je minder tijd hebt als iemand wegspringt uit het peloton vroeg, dat je die niet terug kan halen, zeg maar, op tijd. Daarnaast is dameswielenpeloton meestal wat kleiner. Dus het is riskanter om iemand weg te laten springen vanuit een vlakke etappe in de dames. En om dat te controleren, hou je het tempo dan heel erg hoog. Dus bij de heren zien we dat die noemen echt wandeletappen. Die eerste 50% wordt eigenlijk niet zo heel veel gedaan. De dames rijden eigenlijk behoorlijk volle bak vanaf het eerste moment. En daar zie je heel duidelijk verschillen in. Terwijl als je naar het tweede gedeelte van de vlakke rit kijkt, dus daar zitten ze weer heel dicht tegen elkaar aan te gaan. Dat zou toch ook, want daar heb ik zelf ook wel eens een keer over geschreven, echt een pleidooi vind ik moeten zijn om dat meer naar elkaar toe te trekken. Of de mannen wat korter, of de vrouwen wat langer. Want nu zijn het twee verschillende, totaal verschillende koersen eigenlijk. Er wordt ook verschillend gekoerst, blijkt hieruit. Hoe kijk jij daar tegenaan? Nee, ik ben het helemaal met je eens. Ik denk dat we, en zeker het dameswielrennen op dit moment, ontwikkelt zich zo vreselijk snel. Ook de afstanden veranderen daar wel iets in. Wellicht moet dat nog meer worden. Maar ook de training, de specialisatie. De heren zijn we eigenlijk altijd al bekend met het kwantificeren. Dit is echt een sprinter, dit is echt een klimmer, dit is een tijdritspecialist. In het dameswielrennen tot 2-3 jaar geleden had je dat eigenlijk niet. Een dameswielrenner was een goede allrounder, zeg maar. En wat we nu heel duidelijk in het dameswielrennen zien, is dat ook die specialisatie daar steeds sterker wordt. En dat komt vanuit een beter trainingsbeleid, maar ook omdat er meer budget is. Alles wordt steeds professioneel. Je krijgt ook binnen dameswielrenners nu echt meer. En dit zijn sprinters, die trainen ook echt puur echt op sprinten. En dit zijn meer ook onze klimmers en onze GC-riders. Daar schuift heel veel in, denk ik. De klassementsrenners. Ik zit even te denken, mannen. Het langer maken van de vrouwenkoers of het korter van de herenkoers, wat zou het effect zijn? Want jullie zeggen allebei mag wel langer, maar zou het niet leuker zijn als de herenkoers gewoon korter wordt? Ja, eigenlijk minder wel. Minder gedoe dat denk met publieke ik, precies. Wegen afzetten en weet ik het allemaal. Ook dat. En als je gewoon ziet van je wandeletappen, als je het verdeelt, die vermogens of hartslag of in ieder geval belasting in zones 1 tot 5. Hoeveel zijn niet in zone 1 trappen? Dus is niet normaal eigenlijk. Ja. Ja, het is gewoon. Rob, wat denk jij? Mannen korter of vrouwen langer? Nou, goede vraag. Ik heb nog niet eens heel goed over nagedacht. Ja, je kan natuurlijk de mannen ook heel wat in kunnen korten. Het zou betekenen wat Jurgen net beschrijft, dat de koers meteen ontbrandt, dat je niemand mag laten ontsnappen, dat er meteen grit op zit. Nou, dat is een heel goed punt. Ik denk, kijk, wat we nu heel erg zien en wat hot topic een beetje is, in de wielerwereld is die durability. Dat gaat allemaal over, als we kijken naar jongens in het wielerpeloton, aan de start zijn die eigenlijk allemaal gelijk. Die fietsen bijna allemaal pakken een beetje dezelfde wattages. En als je naar, ze noemen een power profile, een MMP's praten we dan over. Dat is een mean maximum power output. Dus een bepaald wattage dat je voor een bepaalde tijdsperiode zou kunnen fietsen. Of fietst in een race. Vaak rekenen we dan bijvoorbeeld met 5 seconden of met 20 of 30 of een minuut of een uur of 2 uur bijvoorbeeld. Die zijn aan het begin van een wedstrijd, in het eerste uur, om het maar eens bijvoorbeeld te zeggen, zijn die relatief gelijk.
Dus je eigenlijk geen verschillen tussen een iemand die voor de GC rijdt en een domestiek bijvoorbeeld. Maar waar het verschil heel erg komt, is naar het einde van de wedstrijd. En daar wordt natuurlijk ook het verschil gemaakt. En daar wint iemand een wedstrijd of daar verliest iemand de sprint bijvoorbeeld. En die duurcapaciteit is heel erg belangrijk. In met name de duursporten ook. Dat zie je dus in de data van Tom en Annemiek ook heel erg terug. Die zijn daar exceptioneel goed in geweest. Zeker in de jaren dat zij wonnen. En ik denk Annemiek een heel mooi voorbeeld daarvan is. Die trainde qua trainingsomvang bijna twee keer zoveel als alle andere dames in het wielerpeloton destijds. Ja. En dat kwam met name ook dan heel goed tot uiting in een Giro Donna, de Italiaanse versie voor de dameswielrennen, eigenlijk de belangrijkste Grand Tour nog steeds voor dameswielrennen. Daar maakt zij heel erg het verschil. In een bijzin is dit wel een heel bijzonder feitje, Rob. Je zegt eigenlijk, Annemiek van Vleuten trainde twee keer zoveel als haar concurrentes. Daarom was ze natuurlijk ook zo dominant. Maar ik zit meteen ook te denken, hoe vertaalbaar is dat naar anderen? Maar in veel andere sporten, zeker mannenwielrennen of sowieso veel topsport, is die ruimte er toch helemaal niet om twee keer zoveel te gaan trainen? Je zei eerder in de aflevering al, trainen is één ding, in het herstel gebeurt het. Ja. Nee, dat klopt. Daar heb je helemaal gelijk in. Ik denk dat binnen het herenwielrennen die ruimte niet meer is. Hè? Nee. Die kunnen niet twee keer zoveel rennen. Ik denk wat we wel zien in het dameswielrennen is dat de gemiddelde dame veel meer is gaan trainen dan 10 jaar geleden. Exact. Dat komt vanuit meerdere facetten tevoorschijn. Ook vanuit het feit dat het wielrennen nu professioneler is. Als je 10, 15 jaar terug gaat, waren er nog heel veel dames die wel een profcontract hadden, maar die moesten ook al 10 of 20 uur daarnaast werken. Ja. Nou, dat invloedt op A, hoeveel je kan trainen, en B, wat is je herstel? Want op het moment dat je een kassadienst ergens draait, of je werkt in een winkel, of zit achter een computer, dan is dat anders herstellen dan dat je zegt, ik ga nu even een middagduurtje 's middags doen. Ja. Ja. Dus ik denk in die zin dat bij de dames dat heel erg aan het verschuiven is. Het is ook een vraag tot in hoeverre, als we dan praten over duurcapaciteit en verval in trainingscapaciteit met duur, is dat, en dat weten we eigenlijk nog niet. We hebben wel gezien dat de renners die heel succesvol zijn, die hebben heel weinig verval. En renners die iets minder succesvol zijn en hebben meer verval. Is dat iets wat genetisch is? Is dat trainbaar? Ja. Dus daar zijn wij, dat ze eigenlijk, daar zijn we nu echt aan het zoeken van. Je zegt dat weten we niet. We hebben wel eens een aflevering gemaakt over taaiheid. Hè? Ja, of en we weten niet weerstand zo goed tegen vermoeidheid, inderdaad. We weten nog niet zo goed of en hoe dat trainbaar is. Ja. Zeg je dat erop? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat we daar de puzzel nu een beetje aan het leggen zijn. Ja. Van tot hoeverre is dat trainbaar of niet? Misschien. Dat is natuurlijk belangrijk. Hè? Ook als je dat zou kunnen meten bijvoorbeeld, of ergens uit zou kunnen halen uit velddata, dan zou de goede indicator zijn wie je bijvoorbeeld als GC-rijder naar de Vuelta naar voren schuift. Mm-hmm. Of in een Tour bijvoorbeeld. Of misschien zelfs in een vroegere talent, op een talentniveau kan zeggen, van, dit is een hele goede wielrenner. Maar niet een GC-rider. Dit is een fantastische domestiek zijn. Maar die moeten dan ook als domestiek gaan trainen. Of als GC-rider, klassementsrijder, snap ik. Maar domestiek is eigenlijk een term die ik niet zo vaak heb gehoord. Nou ja, komt niet uit de wielerwereld. Nee, zeker niet. Nee, als we over in Julen over de domestiek praten, dan zijn dat vaak jongens die heel goed kunnen klimmen. En die de topman ondersteunen in het, in het uitvoeren van het heel goed doen in een wielerwedstrijd. Dus dat betekent vaak jongens die voorop sleuren in eerste instantie. Houd er rekening mee dat op het moment dat je een goed draftingseffect hebt in het wielerpeloton, dat je veel minder wattage hoeft te fietsen. Ja. De Wilco Keldermans. Ja, precies. De knechten. De knechten. Ja. De die de waterbottels halen en dat soort dingen. Ja. Ik zat even te denken, want misschien een leuk uitstapje even nog, want jij doet onderzoek naar ultra running, ultra trails. Nou, als je praat over vermoeidheid en taaiheid die daarvan belang is. Ja, is daar iets over bekend? Weet jij al van hoe dat zit met die durability bij ultralopers? Het verval of niet? In eigenlijk, pak het beter, hun vermogens of andere maten van pacing, gedrag. Hoe dat werkt bij ultralopers? Ja, een beetje hetzelfde. En dan moet je wel een goed onderscheid proberen te maken tussen, en dat is eigenlijk een beetje hetzelfde, hè? Het wegwielrennen en mountainbiken, of het weghardlopen en het trailrunnen. Want dan praat je wel echt over twee verschillende disciplines.
dat op zichzelf, daar is heel veel onderzoek naar. Kan je een standaard maximaal hardlooptest gebruiken om trailrunning performance nou daadwerkelijk te voorspellen of niet? Dat eigenlijk helemaal niet vergelijkbaar is. Die trailrunning kant is nog niet heel veel over bekend over de kant van het duurlopen en het marathonlopen. Daar zie je ook wel daadwerkelijk weer datzelfde effect terug. Dat het, waar je het mindere verval ziet, dat zijn vaak toch je betere hardlopers. Wie uiteindelijk aan het einde van het hele verhaal nog het meest in de tank heeft mm-hmm. en het slimst loopt om dat te bewaren. Kijk dan Hassan, dan zien we, daar wordt uiteindelijk het verschil gemaakt. Wie kan op dat laatste stukje, heeft heel slim gelopen en heeft nog net iets over om uiteindelijk een gouden plak bijvoorbeeld met Parijs binnen te slepen. Dus daar ook speelt die durability en die resilience, die physiological resilience een belangrijke rol. Klinkt als een mentaal aspect wat zeker daar een rol bij zal spelen. Een mooi bruggetje naar volgende week. Ja. Goed omgaan met aerodynamica. Ja. Ook in het hardlopen. Maar daar gaan we het volgende week over hebben. Ik kijk op de klok, Jurgen. Ik heb nog wel één urgente vraag. En nou, die is namelijk, ik heb dat artikel natuurlijk grondig gelezen. En, het artikel met Dumoulin. Ja, en dan wordt daar gerapporteerd wat de FTP's, nou voor de luisteraars, dit is al een paar keer voorbij gekomen, is eigenlijk het vermogen wat je minimaal 20 minuten volhoudt, omslagpunt, lactaatdrempel, nou ja, een beetje allemaal in die geest, van 6 watt per kilo. Nou, dat is natuurlijk indrukwekkend. Alleen, nu was er laatst een Tour de France, waarbij Tadej Pogacar behoorlijk wat iedereen op één hoop reed. En er worden natuurlijk allerlei berekeningen gemaakt. Je had het al, het zou mooi zijn als die vermogens allemaal netjes gedeeld worden en misschien live kunnen meemaken, maar zover is het nog lang niet. Dus wat je krijgt is allemaal van die mensen op Twitter met name, en die gaan berekeningen doen aan de hand van snelheid, weersomstandigheden, CDA, noem allemaal. En die komen dan uit, ja, het is toch Pogacar, die reed dan echt wel regelmatig gedurende langere tijd 6,6, 6,7, misschien 6,8. Wat per kilo? Dat is, en dan wordt gezegd, ja, zelfs Tom Dumoulin heb ik horen zeggen, ja, als ik nu zou meerijden, dan was ik echt, gewoon middenmoot geëindigd. Hoe kijk jij hiernaar? En aangezien jij ook contacten met de UAE-ploeg hebt, ergens van, wat moeten we geloven van die getallen? Of heb jij misschien al stiekem Tadej Pogacar zijn vermogensdata mogen analyseren? Nee, dat niet. Ik heb daar deze datages niet. Ik denk wel dat ze aardig in de buurt zitten. Ik denk, natuurlijk zijn er heel veel ontwikkelingen geweest in het dameswielrennen. Maar ik denk ook aan de mannelijke kant, zeg maar, aan het herenwielrennen, dat daar de laatste jaren wel echt heel veel vooruitgang is gemaakt. En steeds beter getraind wordt. Dat we daar wel steeds meer vorderingen maken, zeg maar. En waar we eigenlijk vroeger een beetje, als we 10 jaar teruggaan, een beetje aandienden van fysiologisch 6,4, 6,5 watt per kilo. Dat is wel een beetje de bovengrens van wat we fysiologisch mogelijk, voor mogelijk houden op dit moment. Mm-hmm. Ik denk wel dat die barrière aan het verschuiven is. En die waardes waar die Tide op dit moment wegfietst. Ja, die zitten wel echt aan die bovengrens van wat is fysiologisch mogelijk of niet. Ja, en het spannende is, dit theoretische maximum is ooit berekend. En er wordt dan gezegd, wacht even, als je daar boven komt, dat is dus niet humaan. Hè? Daar is iets anders aan de hand. Nee, maar goed, dat is ook zo. Maar ik denk, in zijn geval, ik denk dat die wattages heel dicht tegenaan liggen wat hij daadwerkelijk trapt. Je kan dat inderdaad op basis van heel veel facetten doen. Hij zit echt aan die bovengrens. Maar goed, hij is ook op dit moment een van de beste renners die we natuurlijk hebben rondrijden. En in die zin valt het bij mij nog steeds net binnen wat je zou verwachten waar hij ongeveer zou moeten zitten inderdaad. Ja. Dus eigenlijk zeggen we dan, als er iemand ten tonele verschijnt die Pogacar naar huis trapt, dan zeggen we dat kan niet. Als we morgen iemand hebben die niet bekend is en die op die 7 watt of 7,2 watt per kilogram is, dan gaan we vraagtekens zetten. Hè? In de wetenschap werkt met een soort, en dat noemt zo'n bell-shape-achtige ding. Hè? Die stok zit natuurlijk altijd aan de buitenkant wat dat betreft. Ja, dat moet daar wel in zitten. En als het daar heel ver buiten gaat vallen, ja, dan gaan er alarmbellen gaan er rinkelen. Ik denk dat we dat ook eerder hebben gezien in de Lance Armstrong-periode. Die reed ineens zoveel harder dan de rest.
En ook vanuit het niets eigenlijk, dat dan wel, dat je denkt van ja, jongens, gaat dit goed of gaat dit niet? Ja. Pleit dit voor het opbouwen van een vermogenspaspoort, voor elke wielrenner? Niet alleen een bloedpaspoort, maar ook een vermogenspaspoort. Waardoor je eigenlijk alle, de vermogens worden toch verzameld. Dat iedereen daar inzage in krijgt en waardoor verdachte sprongen eerder gemonitord kunnen worden. Ja, ik ben heel erg voor het delen van data. Ik bedoel, laten we het nogmaals zeggen, en dit is echt een shout-out naar mensen zoals Marcel Kittel, waar we dingen mee hebben gedaan, maar ook Mieke en Tom. En ook Louis de La Haye, die nu veel meer open zijn in het data willen delen. Ik denk niet, vroeger werd daar een beetje geheimzinnig over gedaan, van ja, we geven alles weg wat we doen. Ja, dat is natuurlijk niet zo. Hè. Als Annemiek 6 watt per kilogram fietst, nou, doe maar even dan. Als je dat is niet iets wat je ineens kan doen. Natuurlijk is het een mooie target om te gebruiken. Dus het zou heel mooi zijn als daar meer openheid over komt. Maar goed, het is ook een beetje het psychologische spelletje spelen tussen teams natuurlijk. Hè? Wij doen wat. Hè? Ja. Marginal Gains van Sky was daar een heel mooi voorbeeld van. Die deden heel veel dingen. En achteraf bleek dat ze helemaal niet zoveel deden. Ja. Het is ook een beetje in die zin een beetje zoeken naar van wat doe je wel en wat doe je niet. Het op zichzelf valt daar wat voor te zeggen, maar of we ooit op dat punt gaan uitkomen, ik betwijfel het. Dankjewel Rob. Ik kijk naar de klok en onze ambitie om toch de afleveringen weer een beetje op maximaal een uur te houden. En die kant gaan we snel op. En ik wilde toch ook nog, want het LSCT... Dat is iets wat je hebt neergezet, heb je gedaan. Je hebt ons verteld over je nieuwste werk met artikelen met Dumoulin en Van Vleuten. Maar waar kunnen we in de toekomst van jou over horen? Waar ben je nu mee bezig? Ja, dat is een goede vraag. Leuk. We zijn eigenlijk nu met een hot topic bezig. Ook in niet alleen de wielerwereld, maar ik denk in heel veel sporten. Het gaat over menstrual cycle. En wat gebeurt er bij dames als ze in hun periode zitten of een bepaalde fase van de menstrual cyclus zitten? Zijn er daadwerkelijk veranderingen waar te nemen of niet? Daarbinnen draait dit een groot onderzoek met wielrensters hier in Zuid-Afrika. Daarbinnen kijken we eigenlijk naar twee verschillende fases van de menstrual cycle. Dat heet de early follicular phase, dus dat is de bloedingsfase eigenlijk. En we kijken naar de mid-luteal phase, dat is ongeveer een week naar de ijsprong. Omdat we daar verwachten dat we de grootste verschillen zien. En wat wij eigenlijk op dit moment mee bezig zijn, de helft van de data ongeveer niet verzameld, is dat we dat kijken in een wat we fresh state noemen. Dus we doen eigenlijk een 20 minuten FTP-test, maximaal test. Dan laten we ze vervolgens 2 uur lang fietsen. En vervolgens doen we weer een 20 minuten test, waarbij we dus zowel in een fresh state als in een fatigue state kunnen kijken van wat er gebeurt. En dat doen we dan in beide fases. Dus dat is vrij intensief. Ja. Nou, wat een protocol. Ja. Toch een toch lange protocol inderdaad. Met name vanuit het idee van, wellicht zien we niet verschillen op het moment dat ze fris zijn. Hè? Dat zien we wel eens vaker. Dat is te kort om daar iets uit te halen. Maar wel op het moment dat ze vermoeid zijn. De eerste data die we daaruit zien, zien we nog niet echt heel duidelijke verschillen tussen die twee groepen. Wel in feedback van de dames. Die vinden het in die mid-luteal phase en die het zwaarder. Die vinden het juist in die, net na die bloedingsfase, dat ze gevoelsmatig iets harder kunnen rijden, zeg maar, dan anders. Maar we zijn mee bezig. Dus we hebben nog een 5-6 dames te doen om af te ronden aan deze kant. Dus hopelijk kunnen we daar misschien de toekomst een keer over kletsen. Ook wat gaande is of niet. Maar daar zijn we op dit moment aan. Dus dat is erg leuk, erg interessant. Heel leuk. Zeker weten. Ik zit ondertussen razendsnel op te zoeken om het goede nummer te roepen. Want we hebben natuurlijk al een keer een aflevering met Merel Wieling gehad. Over de basis van wat doet de menstruatiecyclus op je sportprestatie. En dat is... Ik wilde uit mijn hoofd zeggen 136. En ik heb het nu ook gefactcheckt. Dat is zo. Ik zal de link ook even in de show notes toevoegen. Ja. Leuk. Je hebt ons inmiddels ook al getipt voor een andere leuke Nederlandse wetenschapper in het buitenland. Dus we kunnen met deze serie door. Dank voor jouw kennis en inzichten. Laatste vraag altijd als we een gast hebben. Ben jij zelf ook actief als duursporter, Rob? Ik weet niet of ik dat duursport mag doen. Ik op amateuristisch niveau doe ik graag een mountainbiken. Dat kan je hier heel erg goed in Kaapstad in de omgeving. De meeste winefarms die hebben allerlei single tracks aan elkaar gekoppeld.
En daarna ben ik begin dit jaar weer beginnen met wat meer hardloopwerk. Maar dat is op dit moment 5 kilometer voornamelijk. Dus dat zou ik niet echt duur noemen. Maar het voldoet aan 2 belangrijke voorwaarden. 1. Als gast van deze show krijg jij zo'n mooi Active Dry slimmer presteren sportshirt opgestuurd. Nou, daar kan je dus aan, want je loopt wel eens hard. En met onze community hebben wij ook een club op Strava, de Slimmer Presteren Podcast Club. En daar mag je alleen in als vriend van de show of als special guest. Dus de volgende vervolgvraag is, die mountainbike ritjes, zijn die ook op Strava terug te vinden? Die zijn zeker op Strava terug te vinden, nou, dan gaan we de haploopjes ook. Dus dat, Dan gaan we jou uitnodigen voor die club. En dan kunnen al onze vrienden van de show die ook in de Strava Club zitten, ook jou daar mooi in Zuid-Afrika volgen en kijken wat voor een prachtige terreinen je daar bestrijkt. Ja, maar dan moet je niet meer halverwege stoppen bij die wijngaarden om een beetje een glaasje te proeven. Dat is zeker feit. We gaan je in de gaten houden. Nee, joh, hoezo? Plezier in het sporten. Zeker, ja, leuk. Super. Rob, dankjewel. Fijn dat je bij ons te gast wilde zijn. Ik kan me voorstellen dat mensen denken, hey, ik heb wel een vraag. Of om te beginnen, ik weet wel mensen voor wie deze aflevering super interessant zou zijn. Nou, dan ga ik je uitleggen hoe je de aflevering kan delen en hoe je eventuele vragen aan Rob naar ons kan krijgen of suggesties voor onderwerpen. We beginnen even social media. Zijn we de @slimmerpodcast op Instagram en slimmer presteren op LinkedIn. Dus als je dit nou geluisterd hebt en je weet iemand die dit zou moeten horen, dan is het mooi handig. Ga naar LinkedIn, zoek die post en tag even die persoon daaronder in de comments. Dan weet die persoon dat die aflevering bestaat en dan krijgen wij ook veel mooie zichtbaarheid voor deze aflevering op dat netwerk. Wat je ook kan doen, naar onze website gaan, www.slimmerpodcast.nl. Vind je een webshop, kan je zelf zo'n mooi shirt bestellen. Maar daar vind je ook van iedere aflevering een eigen pagina. Dan kun je de link van deze aflevering pakken en rond WhatsAppen, rond mailen, rondsturen naar iedereen die hem zou moeten luisteren. Uiteraard is hij natuurlijk ook te vinden in alle podcastspelers die er maar zijn. En mocht je nou aanvullingen, vragen, suggesties hebben, dan kun je het beste mailen naar post@slimmerpodcast.nl. Dan lezen we het altijd meteen en als het even kan binnen de ontvangst en maximaal een paar weken reageren we daar ook wel op. En anders is je bericht in ieder geval aangekomen. Dus doe dat vooral als je mee wilt praten, mee wilt denken en mee wilt doen met de Slimmer Presteren podcast. Tot zover. Rob, superleuk dat je vanuit Zuid-Afrika live bij ons te gast wilde zijn. Dankjewel. Dankjewel, Rob. Graag. Dankjewel voor de uitnodiging. En erg leuk. Ja. Heel goed. Jurgen, tot volgende week. Dan gaan we het eens hebben over aerodynamica, haardrachten, kleding in het hardlopen. Je moet nog wel even naar de kapper dan, denk ik. Baardje eraf. Tot volgende week. Yo. Aan het eind van elke aflevering van de Slimmer Presteren podcast krijg je van ons nog een tip om verder te luisteren in ons rijke archief van meer dan 190 afleveringen. Jurgen, dit gesprek met Rob Lammers was er echt een voor de wielrenners. Ja. Er werden tijdens het gesprek al heel veel oude afleveringen voor wielrenners genoemd. Als we er 1 of misschien 2 moeten kiezen, welke tips zouden we de luisteraars geven? Ik zou meteen bij 1 beginnen en dan alles nog een keer afleveren. Want toen, jij noemde het al, de vermogensmeter hadden we toen over. Vermeuze aflevering 1. Waar we nog weinig enthousiast over waren. En inmiddels toch steeds enthousiaster worden, laat ik het zo zeggen. Na 4,5 jaar. Dan weet je een beetje van waar we zijn gekomen en waar we inmiddels staan. Ja. En anders nog een andere wielerwetenschapper met wie Rob tijdlang samenwerkte, is Teun van Erp. Ja. Aflevering 77, die toen wij hem spraken voor Ineos werkte, inmiddels daar ook weer weggegaan is van Ineos ploeg naar de Tudor ploeg, meen ik, van Cancellara. Ja, dus ik denk dat dat een hele mooie aanvulling is op het gesprek wat we net met Rob hadden. Ja, leuke gesprekken om te ontdekken hoe in dat wielerpeloton met wetenschap wordt gewerkt en wat er wordt onderzocht. Ja.